Het parcours dus, 28 hindernissen, gebouwd door Sue Benson. Niet vergeten, die sport is niet alleen maar over de hindernis springen en een goede conditie hebben in de cross, maar ook om kunnen gaan met de drukte, met de vele kleuren en bewegingen rondom de hindernissen. De hindernis was niet zeer moeilijk, maar waarschijnlijk was hij toch geïmponeerd door de omgeving. Romantiek in de Twentse dreven. Maar dit met 87. Het paard is Scirocco Duger en Thomas Carlyle. En wat doet het paard het gemakkelijk? Op enkele wijze onder de indruk van het water. Prachtig, kijk eens even, dat is fantastisch. Neemt daar risico, maar weet in ieder geval waar het om draait. Je ziet het, de beugels zijn uit, maar wat heeft hij het gas erop. En hier Lucy Jackson. Dat ziet er snel uit wat ze doet. Hier is hij. Thomas Carlyle. Ja, bovenaan. Kijk eens. Nieuwe leider in de wedstrijd. Fantastisch.